Voor hebben ze eigenlijk al de artiest al zijn rondlopen. Ja, maar een sympathieke gozer. Die helemaal uit de dip is gekomen, dat weet ze. Ja. Kom van het ding af. Kom. Nee, ik vind het leuk. Ken ik op de Lu neer. Ja, maar als ik me films, dan heb ik geen vermunttrommel bij me. Piet, de Noeke. Ja. Aardige, sympathieke. Echt naar de kapper geweest, dus hè? Ja. Het neem eens. Maar hij had het zwaar gehad. Ja. En ik ben er heilig van overtuigd dat hij alles deed. Heer? Ja, oké, zei hij. Als het een hij of een zij is, maakt niet uit. Wij spreken gewoon Nederlands. Ja. Vrek de muis, kom naar voren. Lek de muis. Lek de muis. We hebben de eer voor Lola Lee. Mijn schattenboot. Wat enthousiasme is er nog corona. Ja, het gaat helle hard, ze kunnen tegen denken. Hier is het grootste geweld van Limburgs. Lola Lee. Exciting you. Come aboard. We're expecting you. Love, like sweet as we want. Let it flow. It flows back to you. The love boat. Soon be making another one. The love boat promises something for everyone. Set a call for adventure. Your mind on a new romance. Ich eise euch Applaus. Hallo allemaal. Ich huur euch nicht. Mein Gott, wat is gebeurd met euch allemaal? Ik hoor, hij heeft 5 jaar geleden of zo. Wat geweldig. Had corona euch ook kapot gemaakt allemaal. Laten we ons kapot maken. Door weer. Door ginnen. Goeie nacht. Oh, we zijn gekeken met de kop. Doe maar, schat. Gaat het goed met dich? Echt hoor. Wat ziet er gewoon uit? Oh, dat voelt ze net goed. Wat is met in de hand dan? Oh, Chateau. Hast du ook corona? Nun, wegblijven, meisje. Nu zo, lieve mensen, ik had dus een paar maanden geleden had ik een hersenvak. Ik ben aan het praten, hè. Hey, hallo, hey Brigitte Bardot. I'm talking to you. Wil je even meeluisteren? Ik sta ook niet hier van niks te paraderen, hè. Ik had nog liever een bord in de Beautiful liggen te kijken, nou, of niet aan. Of Max Verstappen. Ik had dus een paar maanden geleden een hersenvak gekregen en dan ben ze uitgeschakeld. Daarna een open hartoperatie. Maar weet je het schönste is, ik loop me niet kapot maken. Ik ben nog steeds hij. En ik ga een liedje zingen en ik ga er met mij met zingen. Ik ben dan net door puiken. Oh, kunt hier ook. Du kunt ook nergens toe, schat. Die laatst geleden, du bist gelukkig dat ze mij ziet, geloof ik. Of dat geen pepermunt of nuts of massas. Geen wel. Of dat telefoon. Ik denk, wat is hem apparaat, hè? Is zo moeilijk inbrengbaar, toch? Zit er kinderen bij? Ik bedoel, ik ben een beetje ordinair vanavond. Oh kind, ben je live? Ik praat met jouw kleintje. Ben je live? Of fuck a duck? Of zo gaat. Dag lieve mensen, kom erbij! Lola is in huis. Ik ga een liedje zingen. Zal een liedje Isla blijven? Nog even. Zou een liedje niet Isla blijven, toch? Want ik ga 2 jaar gans veel geld gemist. Dus ik ga het geld... Fuck, kun je even dat ding anders doen dan? Ik zie jou...
Ik ben jaloers, schat. Want Hasse is een XL, hè? Ja, is een XL, hè? Ben je zo verhuilen? Ik ga naar de haar, ja, laat me met rust. Luister, schatjes. Ik zo dan de bar met de voeten op de kruik. Hou een lang kleden op de rug. Ik ben Lola. Voor even een beetje Lola, zo. Ging het goed, Remke? Ging het goed, schat? Ik zo dan de bar met de voeten op de kruik. Hou een lang kleden op de rug. Ik ben Lola. Samen! Geweldig! Es sagt tegen mich, wat drinkt ze, schat? Wat is in de namen die mijn leven staat? Sag ik Lola. Samen! La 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 Lola. De knapste kids sind door mich verschlagen. Ohne die Band trillen, nicht am Achter ist Lola. Lola, Lola. Ik ben wat rond en ga niet om. Ik kan je de man wel op mijn vrouw, ik ben Lola. Ja! Lola, Lola. Lola, Lola, Lola. En nu ben het schmierig, ja. En nu ben het schmierig. Ja, verdronken dansen de ganze Nacht. Aber verloren Morgentag. Der Flogen umgekriegt, sie weht, ein Kirche auf die Zelle mit Nomen. Es nie passiert, der Passion nicht. Obige Worte schon hatte, Beine verliebt von sie Lola. Lola, Lola. Lola, Lola, Lola. Lola. Lola, Lola. La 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 Lola. Oder ein Visier, oder ein Visier, oder ein Visier, oder ein Visier. Ja. Ich war so nervös, was ich warte du. Ich komm niemand voll Aufregung. Ich kriege mal her um mich. So will ich leben, ich vernachte dich her. Dit is het moment voor die experiment met die Lola. Lola, Lola. In de maan is in de maan en die vrouw is die vrouw. Maar er is in de delen, dat is zo genau, dat is Lola. Lola, Lola. Lola, Lola, Lola. Lola. La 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 Lola. La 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 Lola. Lola. La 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 Lola. La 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 Lola. Lola. La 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 Lola. La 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 Lola. Yes! Wow! Schat! Ja, hallo! Hallo! Hoe heet dat meisje met de televisie op de... Hallo jonge dame, t-shirt dame. Hier ben ik, hier! Het gaat bij die gratis uit aan delen. Dat meen je niet. Heb je petit maat voor mij gepakt? Ik ben petit gebouwd namelijk. Ja, van Gaar. Heb je die van Gaar? Oh, ik had al zoveel van Gaar gekregen of net dan. Lieve mensen, houd het gezellig vanmiddag. Nog al die jaren dat we geen leuke vinden. Ja, tuurlijk. En sowieso applaus voor Rademakers en het ganse team. Want zonder hem worden we hier niet heen geweest. En zonder hem ook geen roer rotzend vanmiddag voor deze vallen. Toch? Blijven nog een beetje naar binnen. Oh, net de t-shirts. Ja, wat schat. Ja. Vond je de Abergirls gehad? En een mini-concert wordt dat. Maar heel leuk, toch, dames? Dan moet ik het anders gaan doen, Hans. Ik kan er geen ABBA zingen, hè? Zo voor een beetje, weet je, ik ben een foute queen. Die twee dames toch, die blonde, die vind. Dag, dames. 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 Die, luister. Hoi. Ahoi. Daar schatjes. Wacht even, die zijn doof. Dames. Ja, we zijn met die mannen flirten met dat rode t-shirt aan. Hoi.
Alles goed, dames? Als een leuke middag of net dan? Henk, wat ben je aan het doen? Ik ben een ster, hè? Pas op, niet te dichtbij, hè? Ik heb namelijk een verzakking tegenwoordig gezegd wat ouder bent geworden. Oh, dan kunt je lekker slankt. Oh. Oké. Jetzt hoef ik naar je hart klappen trouwens. Die gewoon naar beneden. Ik weet niet wat ze gedaan, maar volgens mij gaan ze kastanjetjes erin gezet. Tjak, tjak, tjak. En er is een nieuw bloot bijgezet, daar mensen naar operatie. Dus ik heb dus denk dat ze mij sowieso werkersbloot had gegeven. Maar ik ben zo scherp niet zo. Dat kan toch? Je ze allemaal filmen. Het kan op YouTube, ja. Weer geen communie-optredens, helaas. Dus we gaan geen Hans Abba doen, dan dat is genoeg. Zou we een beetje Marianne Rosenberg gaan doen? Willst du Marianne Rosenberg? Wacht even, was die vrouw is ganz hyper achter mich. Hast du de pillen nicht genomen, Schat? Du musst, de Viagra-pil, die musst du sowieso nicht nemen. Dat zei als je stijve nippeltjes wil hebben, meisje, dan musst du sowieso niet. Dat maakt niks uit, maar du musst andere tabletten nemen. Pak gewoon paracetamol, kan alles goed. Voor een beetje Marianne Rosenberg, ik ben wie du. Dat mag niet ophoren. Hoppa, kom aan. Ich bin wie du. Wir sind wie Sand und Meer. Und darum brauch ich dich so sehr. Ich bin wie du. Samen. Wir sind wie Tag und Nacht. Und füreinander immer nur da. Hoppa. Für immer nur da. Und du weißt, dennoch lass ich dir in Freiheit, weil man sich erleichtert träumt. Ich, genauso wie du, keine das macht unsere Liebe anders. Das macht unsere Liebe so anders. Und ich finde das gut. Hoppa, kom aan. Waar zijn die handjes? Ich bin wie du. Wir sind wie Sand und Meer. Und darum brauch ich dich so sehr. Ich bin wie du. Wir sind wie Tag und Nacht. Und füreinander immer nur da. Hoppa, kom aan. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Ik huur euch niet. Du, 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 du. Dankjewel. Dankjewel. Jesus. Ik zag, ik had twee vrouwen gezien, die zijn hartstikke enthousiast. En dan zit die twee doorheen. Kom eens bij me, kom eens bij Lola. Kom eens, neem ik heb te drinken, ik ga hartstikke douche. Neem een, whatever, met wat alcohol is het. Ik heb een alcohol aan ik nodig. Ik heb die fles weer even doen. Wat gisteren doen? Ik denk dat ik zo lang dit al wist kunnen hechten hoor. Ik pak wel een slukje, is het nog lauw of is het... lauw, schat. Geef ze een nieuwe hoor, jong. Hij blijft... Het geen een nieuwe hoor. Van door alle tijd, hè. Weet je wat de vuur is met zo'n jurkje? Je kunt zo naar binnen en dan gaat ze zo naar buiten. En nog meer moer. Wat willst du da zie je daar? De zwarte doos? Dat is die toch naar buiten. Weet je wat hij zegt? Dat willst du niet weten. Wat een misschien. Dag lieverd. Moet ik die fles drinken? Dan komt neben mich, stoi jetzt weer. Jesus. Prost, lieve man.
Proost op een fantastische middag, lieve mensen. Ik steek gewoon de arm, ruk ze dan. We gaan even werken, dames. We gaan werken. We gaan even luf doen. Luffen. En wanneer ik luf pak de meisjes altijd borstgrootte. Nou, dat geld hebben, het zijn allemaal grote borsten. Wat had ze een examen gehad? Dat is echt geen elletje. Toen leek ze een clip van hel op toe. Maar het ziet er gezond uit, meisje. En toen had ze... telkens weer. Doe even het glas weg, zet er even samen oefenen. Dat kende je namelijk ook, dat liedje. Zet even weg. Gewoon even samen. Hallo. Hey Patty Bracht, de sminkshow. Ik hou dich dadelijk, hè. Shalalalalala. Shalalalalala. We gaan luffen! Sing me a chanson. Sing me a sweet love song. Hey, stop! Sing me a chanson. That is the only thing I want. Lusto! Kiss me, kiss me, kiss me, kiss me, kiss me, kiss me, kiss me like it's for the first time. Kiss me like it's for the first time. Kiss me, kiss me, kiss me, kiss me, kiss me, kiss me. How wonderful to me. Sha la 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 la, sha la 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 la, sha la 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 la, sha la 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 la. Hey, I love so you're the greatest love. Hey, I love you're such a sexy thing. Come let's dance all night to make me feel, yeah, feel alright. Hey, I love so you're the greatest love. Hey, I love you, such a sexy thing. Come let's sing and let's dance all night to make me feel alright. Sing me a chanson, sing me a chanson, sing me a sweet love song, sing me a sweet love song, sing me a chanson, sing me a chanson. That's the only thing I want. Kiss me, kiss me, kiss me, kiss me, kiss me, kiss me like it's for the first time. Kiss me like it's for the first time. Kiss me, kiss me, kiss me, please. Kiss me, kiss me, kiss me. Oh, you're wonderful to me. Sha la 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 la, sha la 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 la, sha la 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 la, sha la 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 la. Hey, I love so you're the greatest love. Hey, I love you're such a sexy thing. Come let's sing and let's dance all night to make me feel, yeah, feel alright. Hey, I love so you're the greatest love. Hey, I love you're such a sexy thing. Come let's sing and let's dance all night to make me feel alright. Sha la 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 la, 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 sha la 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 la. Dankjewel! Dit is wel verdoond. Nou, maar even schat, rustig. Ik wil kalm, rustig. We was nu bukken, ik kon ze ganz hard klappen. Dankjewel! Nou, ik wil even opblijven even bij. Wie bist du das, Schat? Du bist Mira van Kuttekorven. En du, dan Mups? Kijk je zin. Van? Waarom? Waarom ben je? Oké, neem dat de jas allemaal. Maakt niet zo waarom ik ben Lola Lee. Kennst du mich nicht? Kennst du mich? Du kost mich toch wel, hè? Wel, op de grammatie? Het hou gekund of net dan? Ja, zeker. Maar ik ben loester. Wanneer ik crematie doe, wil ik van de vuren betaald aan. Ik ben van de vuur betaald en ik krom over de kist heen, dus wat du wilt. Gastapplaus, wie lufjes! Dan ben ik even bedenken, waar wij zo in een oud geleerd zijn. Ze noemen zij oud geleerd. Ben je van oud geleerd, schat? Du bent wat zei je, Bub? Du liegst tegen mij. Du liegst tegen mij.
Maar ik heb zoveel metgemaakt dit jaar, en als het toen tegen mij moest liggen, ben ik wel heel erg. Niks van metgemaakt. Want de Chabé is van oud geleden dan. Doe eens van oud. Hier. Zo met de grootste lallebel van Limburg. Ik ga een vraag aan oud geleden. Zendt hij lallebellen? Zendt hij lallebellen? Wie is de grootste lallebel? Kijk. Jede keer alleen nog stap. Zorg dat ik je me betrap. Een mulke heide knuffel door. Loor dich maar eens lekker door. Let maar niet op wat ze zagen. Du hast u doch niets te klagen. Alcohol giet u zoveel mond. Geef toch kater, murder maar de schuld. Kom op vertel. Ja, weer dan. Wie is hij, de grootste lallebel? Kom op vertel. Wie is hij, de grootste lallebel? Kom op vertel. Wie is hij, de grootste lallebel? Wie kan ik moet sagen, zonder niet te klagen? Wie is hij, de grootste lallebel? Wie is hij, de grootste lallebel? Wie is hij, de grootste lallebel? Mensen dat toch het Twitter geeft. Let daar wel op wat ze deed. Want die bouwen niet te spaß. We zorgen dich van jaren last. We zijn een man op een vrouw. Of weet je net niet ganz genau. Du gehst auf Achtung und dit. Beste het verstanden noch nicht geht. Komm auf vertel. Wer ist hij, de grootste lallebel? Kom op vertel. Wer is hij, de grootste lallebel? Kom op vertel. Wer is hij, de grootste lallebel? Wie kan ik nog zeggen, zonder niet te klagen? Wer is hij, de grootste lallebel? Wie is hij, de grootste lallebel? Wie is hij, de grootste lallebel? Ik doe alles niet zo goed. Ik ga een antwoord op die vraag. Lust du nog wat ik u vertel? Ik ben de grootste lallebel. Ik ben hij, de grootste lallebel. Ik ben hij, de grootste lallebel. Ik ben hij, de grootste lallebel. Zonder gaan te klagen, zal ik niet meer zeggen. Ik ben hij, de grootste lallebel. Ik ben hij, de grootste lallebel. Ik ben hij, de grootste lallebel. Ik ben alsjeblieft de grootste lallebel uitgeleerd, dankjewel! Oh, wat had ik het waren. Peter, Ja, hoe best ik? ja, ik kom eraan. Waar komt zich aan? Is... Waar komt zich aan dan? Ja, hierachter. Oh, wie klopt daar, kinderen? Oh, Wie klopt daar? Oh, dat komt niet weer van de Muppet Show. Dan moest ze niet tegen Lola zeggen, wat klopt dat, kinderen. Kom, die pakken we eens even op. Hé, kom eens even hier. Je kunt wel lachen. Ik moet het gaan uitleggen, lieve mensen. Ik ben ganz close met Peter op Facebook. En we gaan toch een zwijnenkant. Toen ben je een paar keer geblokkeerd geworden door mij, hè? Du hast mich altijd aangescheten. Ik ga hem niet aangepakt. Ja, want waar ik niet tegen ken, Lola heeft altijd foto's daarvan. En dan reageer ik erop. Wat zei ze dan? Peter, kunkels, uitgeleerd. Lolo. Zet toch geen erbij? Ja, maar wacht even. Ik kan het uitleggen voor hem. Gewoon de gradden. Dyslexie. Ik kan graden lezen. Had ik geen erectie? Hij had ook geen erectie, ook dat niet. Oh. Maar ik bedoel, dyslexie. Dyslexie.
Schuurling mij. Ja, Dat is ja. moeilijk voor dit. Maar Lola, ik vind het geweldig dat ze zo weer hersteld is. En dat ze toch de Limburgs vermaken. Leef nu, geef eens een gigantisch applaus. Wat zei ze dan? Dank je Peter. Dank je Peter en Peter. Peter, maar wacht even. Zonder Hebben jullie ook verstangen wat er eigenlijk wel allemaal Dat gezegd maakt niet is? zo, dat geeft hem de sfeer. En Had Lola, ik niet verstaan. Ja, het zijn ze allemaal loeren. Oh schat, verstond ik geen Pakstad-dialect. Het schönste is, wenn ze in Pakstad woont, ik verstond jullie ook niet meer, want ze zeggen allemaal, maar gaasje, Ze is goed zo. Maar Zwart van de mens. ik heb eigenlijk nog een vraag aan. Ik kijk even naar die geluidsman. Hè. Zo voor Lola, mocht dat nog een toegift doen? En dan wil ik maar ganz snel gaan zeggen, du weet welke Hans. Voor mij kwaad, het tot zo zoeken, toch? Ik ga ganz snel gaan zeggen, mensen, dat was metgemaakt, wat ik ga zonder dramatisch te doen. Ik ga het echt zwaar kloten gehad. Ik had gedacht, ik zou dat in u verleven. Ik ben zo blij dat ik, ja, whatever, kleine plassen, mag niet zo. Ik ben zo blij dat ik het u verleef heb, alles wat ik heb metgemaakt. Doe zo. En het ergste is, lieve mensen, ik heb het geleerd, pak de dag per dag. Ga niet plannen, maak ze maar, het loopt allemaal wie het is, dan morgen is alles anders. Ik zeg gewoon, Hans, je weet wat ik kan zeggen, kan dat? Kei. Niet gay, dat is heel anders, dat is... Gay, dat is net Schweden, dat is whatever. Gay, Serra, Serra, hou van de leven! When I was just a little boy, I asked my mother, what will I be? Will I be brave? Will I be rich? Here's what she said to me. Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. What will be, will be. When I was young, I fell in love. I asked my sweetheart what lies ahead. Will we have rainbows day after day? Here's what my baby said. Samen! Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. What will be, will be. If I had children of my own, and they would ask me, what will I be? Will I be handsome or will I be rich? I tell them tenderly. Laatste keer! Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. Lieve mensen, ik hoor van u. What will be, will be. Hoort van het leven. Dankjewel. Sera, sera. Geweldig, geweldig. Ja. En stel dat er een leuk optreden van mij gaat, bel mij, Facebook mij, want ik ben wel hartstikke klaar voor u. Ondanks dat ik een beetje incontinent ben geworden. Ja, ik zeg je doet dus u toch geen met Ik zit er langs de been lopen, sorry. Zo ze het ook al lopen, Peter. Ja, en normaal leg ik dat op, maar dat durf ik Best wel maar een niet. vieze. Ja, maar doe hem ze maar Dag veel. lieve mensen, tot volgende keer! Leef nu! Hartelijk dank. Daarvoor een applaus voor onze charmante dameheer. Nee, dat mag ik op vandaag niet meer zeggen, maar mag ik op Het is vandaag... grensoverschrijdend gedrag wat jij doet. Ja, maar dat Grensoverschrijdend. Alleen dat ze me gaan vastpakt, kan ik niet van aangeven. Ja, maar dat doe ik altijd bij jou. Als weekje in Blommen. Daar sta je dan te schonen, hè, kunkels. Luister, het mooie is, ik doe dat bij dicht en ik doe dat ook bij Karel voor Spagen. Waar is dat? Waar is dat? Karel is mijn vriend. Karel ken ik vanaf de lagere school en we waren de enige twee die op de 6e klas zich al moesten scheren. Ja. En de BI ging Peter Volgens mij kreeg ik Kunkels. wel een hersenvaring. Ik weet niet Ja, maar Peter Kunkels ging toen met de auto naar school. Ja.